Iedere zaterdagmiddag van 2 tot 5 Zomerradio. De eerste uitzending van Zomerradio van dit jaar is een feit. Bouke Koning en Hans Postma maakten een alronde zaterdag de eerste uitzending in de reeks van Zien. En ook dit hier wordt er elk weekend een prachtig mooi bosje bloemen uittrekken aan iemand die iets speciaals betekenen had, of om iemand een hart onder de riem te steken. Martin Kloetstra, die geopaat, met het eerste blomke. Ergens daar op locatie, toch, Martin? Ja, dat klopt helemaal. Goedemiddag. Goedemiddag. Best eerst zo. Best Osto. Ik sta nog van mijn site. Ik zit net met een buffalo hier te praten. Oh, gezellig. Ik weet net wat ik... Jan! Ja. Jan? Je begint maar, hè? Jan ten Haag is een van de meest tussen. Jan ten Haag is de cameraman die rent rek achterom. Dus ja, er kan natuurlijk van alles gebeuren. Het is live fan, hè? Dus soms dan haal je dat even. Ja. Ze hadden een smoesket hier. Ze moesten thuisblowen van een beetje. Maar waarom is u net verteld? Nee, ze weten van niks. Er komt iemand. Prachtige bel. Oh, ik zie Matt nou in mijn visie rennen. Een plastic water op mij. Ik denk dat ik zelf aan het rennen, mijn jong. Martin Kloetstra op dit moment onderwijs. Adel ombellen. Goed erdoor hier, dat is de vraag. Ja, dat is altijd de vraag. Waar ben je, oh? Margreet Hiemstra? Ja, dat is de goeie. Altijd in Margreet, daar ben ik je van. Nou, geweldig. Ik heb een bosje bom voor jou. Nou, waar is dat voor? Zit ik hem juist aan? Dat is wat makkelijker. Dankjewel. Ik had een PM's die wilde jou even bedanken voor iets. Omdat je wat iets van zijn kleerst hier. Oh, nou, dat is mooi. Het kind zat erbij. Zal ik het briefje erin bij pakken? Graag. Zal ik het even van jou vallen, hè? En vooral je dat weet, dit is op RTV NOF, dus... Even zien, want wie nou de goed is verteld dat je jou thuis moest bloeien? Ik moest van mij thuis bloeien, ja. Dus moet je komen, dat ben jou dus. Dat ben ik, ja, een bosje bloemen. Ik zal het even vallen. Hier staat op het briefje wat ik kreeg ga. Ik weet wel wie er een bosje bloemen verdient. De heer Albert en mevrouw Margreet Hiemstra uit de Westerijn. Dat is toevallig. Ze staan altijd voor iedereen klaar. In moeilijke tijden en goede tijden. En dan zetten ze hun eigen aan de kant voor een ander. Ze hebben het ook wel moeilijk genoeg en veel meegemaakt. Vandaar dat zij wel een bosje bloemen verdienen. Nou, geweldig. En die komen van? En die komen van, weet je ook misschien... Ik ga vermoeden. Hier zit op het briefje Klaas en Fenna Hansma. Ja. Nou, hartstikke mooi, geweldig. Nou, Fenna, hartstikke bedankt. Dit hier echt net hoeft, want je hebt toch echt genoeg voor u. Dus, maar ik waardeer het zeer. En al de tijd weet ik zeker. Nou, dat is toch maar mooi om te hebben, Fenna. Heel mooi om te hebben, absoluut. Sa, dat weer blomke. Snel oerschakelen naar Waterswart, waar is een verslag juist dat Joeke Numan stond bij Fietsenbrink. We hadden balen hebben verzamelen van een boer en die hebben we in een vak zetten. En daar hebben we kuilenplastic in die en daar had vanmorgen de brandweer er alle keer water in die, zodat we daar weer een soort van loopbruggen in konden doen voor het fietsen erin. In totaal hebben we 40, 50 op papier. En er ben her en der kan iedereen zich nog melden dat er ben nog meerdere bij. Maar hoeveel in totaal weet ik net precies. En hij kon zijn eigen Joeke Numan, die koer net litten, die pakte de fiets en zo het wel even door. Nou, zie je hier het resultaat. Ho, wacht. Dat moeten we nog een keer zien. Maar dan in slow motion. En dan terug naar hier. Bij de oldtimer grasbaanraces wien. Hoe gaat het je? Het gaat je goed, ja. Trolle deelnemers, prachtig mooi waar, mooi droeg. Ja.
De gasbaanraces dus, je bent hem tolvoeren begonnen. Wat is er al in nou precies? Nou, het is een klassieke motor- en brommerrace. Het is voor jongens, voor beginners en voor heropstappers en andere crossers die vroeger ik motorrace hadden, zeg maar, die nog hun hobby weer hervatten. En dat ken je bij ons. Ja. Het is een oorzaak van een gewone motorrace. Het is gewoon met al je oldtimers. De oudste motors, de jongste is 24 jaar oud. En doen we dat elke keer? Dit hebben we dit jaar, we doen het elke keer al heel lang in Hoornse Zwaag. Maar dit evenement hier in I doen we hier samen met de Brommerclub en met nog verschillende mensen hier uit I en de caféhouder. Doen we het voor 2 jaar. Martin? Ja? Ik jij er al je prachtige gloeden, maar ik wil ze graag echt op de radio gaan. Ken dat even? De secretair bij Jadlet, hè? Ja. Maar stel wat, je. Dan zit je eerst in, hier is shocking, hè? De Gersman races in hier, daar is Martin op dit moment. Oldtimer. Brommers. Is maar weer de litten? Ja. Dat wie hem werd, de eerste uitsturing van Simmer Radio van het seizoen 2013. Ik hoop dat we het leuk vonden. Wij in ieder geval wel. Mocht je hem nog denken, ik weet ik wel in die iets aan Blomke gaan, maar mail ons dan zomerradio@rtvnof.nl. Graag een verhaaltje. Waarom verzint diegene dat Blomke en waar wist en wij na je week bij die persoon op een stoep. Dus zomerradio@rtvnof.nl. En ik had je hem leuke evenementen gaan. Mail het daarheen. Na je week dan ben we er weer. Iedere zaterdag een beetje tussen 2 en 4 op RTV NOF. RTV NOF Zomerradio.